Nu ga ik hier een soort zitvensterbank maken, maar eigenlijk ook weer niet. Want als ik hem op deze hoogte maak, zit ik er hoog. En dan zie je hier nog die raamverduistering naar beneden. Laat zakken, komt hij op de kussen. Dus ik ga hem hier iets lager maken. En die loze ruimte die er onder ontstaat, dat worden weer de laders, zodat ze daar ook weer spullen in op kunnen bergen. Dus die gaan we naar buiten. Lekker zagen. Oké, nou, de buitenkant die staat, dus nu het binnenwerk waar de laden in komen. Die heb ik ook al een beetje voorbereid. Dus ik heb hier gewoon elletjes gemaakt, die schroef ik dan tegen de voorkant. En daar gaan dan de laders tussen glijden. Zorg dat de ladengeleiders perfect parallel aan elkaar lopen en je ze waterpas plaatst. Op die manier zorg je dat de lade in een vloeiende beweging open en dicht gaat. De laders die heb ik gewoon gemaakt als een rechthoekige bak en daar tegenaan schroef ik dan de ladenfront. Die kan ik nu heel gemakkelijk met die vulplaatjes stellen. Ik stel hem nog links en rechts. En dan staat hij goed, dan kan ik hem zo vanaf de binnenkant vastschroeven. Belangrijk is wel dat je die laden eerst voorboort. Dan krijg je je frontjes beter aangetrokken. En dan kan de kast in de verf, maar voordat kan gelakken natuurlijk eerst gronden. En dit is onbehandeld MDF, dus het wordt twee keer gronden. En als het gronden erop zit, werkt Thomas het maatwerk af met de kleur Off Black. Om te zorgen voor die stoere industriële look.